Welcome OPHIUCHUS is the last week of February. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positive alignment of energies. En in deze week, er is heel veel, maar het is feestje. Heel veel van jullie wordt gevraagd uit voor een feestje. Heel veel van jullie hebben beslist. Heel veel van jullie krijgen een nieuwe start. Heel veel van jullie krijgen een nieuwe contract. Heel veel van jullie wil gewoon in de positieve richting gaan. Nou, sommige van jullie hebben een issue met een vis, kreef of scorpionetje. Of deze twee mensen, je probeert innerlijke kracht te vinden tegen een waterman en een tweelingpersoon. Dus kennen kreefmensen. Je probeert innerlijke kracht te vinden vanwege dat deze twee personen proberen negatieve energies tegen jou te sturen. Love force. Je bent op zoek naar innerlijke kracht om een issue en een situatie met een vis, kreef of scorpionetje en een tweeling achter te komen. Dus stuur je negative energy, negative forces, komt naar je toe van deze mensen, maar je overkomt de situatie. Dus je hebt de energy of love force en je wil, je zit stevig in je schoenen tegen een tweeling en een scorpionetje of een kreefvrouw. Oké? Dus vanaf daar. Dan conflict. Er was een conflict tussen u en een vriendin of een vriend. Dat is een scorpionetje. En je overwon deze conflict. Dus sommige van jullie hebben een conflict tussen u en een vriendin of een scorpionetje of een kreef. En je hebt overgekomen en gewonnen deze conflict. Je hebt overgekomen en gewonnen deze conflict. Hier zie je dat jullie en deze persoon, daar moet wat communicatie. Deze persoon is echt een scorpionetje, maar je gaat overkomen deze conflict tussen u en een scorpionetje en een cancer. Je gaat even deze conflict winnen. Celebration is de grootste dingen in deze weken. Sommige van jullie hebben beslissingen gemaakt over een crave persoon. Je gaat hier echt succesvol overkomen situatie. Je krijgt een nieuwe start. Ik zie je vooruit gaan. Victory en succesvol over een crave persoon dat heeft some deceptiveness gedaan. Oké? En zo het is mensen hebben achtergekomen dat een crave persoon of some deceptiveness gedaan en je hebt victoriously succesvol overgekomen deze situatie. Nou, ik zie een man, een stiermaker of steenbokman, probeer iets te doen met een huis. Nou, whatever deze man heeft probeert om te doen, dit is een deceptive zakenman dat probeert iets te doen en ik zie de waarheid komt uit. Een tower moment komt op aan deze man. Deze man is een stiermaker of steenbok. Ik zie een tower moment komt op aan deze man. Je hebt long-term stability met de issue en een situatie dat heeft mee te maken met either een zaak of een huis dat deze man probeert some deceptiveness te doen en een tower moment komt op aan deze man. Als je had issue met een huis of een situatie, deze man zat daar tussenin. Die hebben uitgevonden wat deze man heeft gedaan. Nou, innerlijke conflict met je partner en je besluiten de relatie te beëindigen. Oké, dus sommige van jullie hebben innerlijke conflict of conflict met je partner. Je besluiten een relatie te beëindigen. Je besloten om te gaan scheiden. En sommige van jullie verlaten een waterman mensen of een weeskal mensen. Sommige van jullie is moe van een relatie en je bent op zoek naar een nieuwe relatie. Sommige van jullie wil echt je wil je ex terug. Ik zie dat sommige van jullie is op zoek naar je ex, omdat je bent zo moe van je
relatie. Sommigen van jullie willen een contract beëindigen en je bent op zoek voor een nieuw werk of een nieuw contract. Zullen wij zeggen dat je bent een freelancer of zo. Je bent moe van dat geredden. Als het is in een huwelijk of een relatie, je bent moe daarvoor, je wil het verlaten en ik zie een nieuwe komt binnen. Sommigen van jullie wil terug naar je ex, oké? Sommigen van jullie probeer en wil even tegen je ex, maar ik denk dat sommigen van jullie wil echt terug naar je ex. Je hebt de waarheid gezien over je ex en je kind of de ex en haar kind. Je hebt de waarheid gezien en je probeert je ex en de kind te beschermen. Omdat je komt achter dat die hebben echt slecht tegen je ex en je kind behandelen. En je zit ze te beschermd, oké? Dus however dat komt op, is zoiets als je ex-vrouw en haar kind. Mensen hebben, ze tegenwerken of dat soort of ding. En je zit ze te beschermen. Je wil het aan haar vertellen. Je wil dus communiceren tegen haar. Maar het is zoiets als ze hebben haar rok naar jou gedraaid. Maar het is niet dat. Ze zit haar kind te beschermen. En dat is de reden. Ik zie dat jij wil liefde offeren aan je ex. Je wil dus communiceren, maar je weet het niet hoe ze gaat het bekijken. Omdat ik zie dat jullie man is echt nog steeds verliefd op je ex. Ik zie dat jij wil dus communiceren. Het is niet een nieuwe liefde. Dit is een bestaande liefde. Dit is een liefde dat je hebt altijd gehad. En je wil, want je kijkt vooruit. Je eindigt een relatie. Je wil een relatie beëindigen. Maar het is zoiets als, je denkt, Jezus, ik wil deze relatie beëindigen. En ga naar mijn ex terug. En de liefde is nog steeds daar. Dus is geen nieuwe liefde. Dus is dat je wil terug naar je ex. En je moet het best wel communiceren. Als je communiceert, ik denk dat deze persoon gaat ja zeggen. Oké, deze persoon, ik weet. En deze persoon, ze weet dat je bent nog steeds verliefd op haar. Zij is nog steeds verliefd op jou. Ik zie, a cycle is now over. However this is gespeeld, a cycle is definitely now over. Leugens and deceptiveness, a cycle is now over. And however this speelt, ik zie dat jullie is na de eind van een cycle, oké? En jullie proberen om te zien hoe ga je balans uit je om en je carrièreleven, want een cycle is verbroken. Een cycle is verbroken voor sommigen van jullie in een relatie. Een cycle is verbroken met een contract. Je wil een cycle breken. Sommigen van jullie is op zoek om terug te gaan naar de ex. Maar je gaat even leren hoe je moet balanceren career en home life. Oké? In deze week identifieer jezelf niet van wat je heeft, maar wie je bent als een persoon. Oké, dus sommige van mensen denken dat wat ze hebben, een grote huis, een auto, dat is wie je bent. Nee, je moet innerlijk kijken, wie ben ik? Wat voor mens ben ik? Als ik had deze dingen niet, zal ik gewoon een normaal mens. En dat moet je echt weten. Dames en heren, ik wens jullie een fijne week. Namaste, tot de volgende keer.